Het was het weekend van VVV's doelpuntenmachine Dien Zandbergen. Het weekend ook, let op Reginald, waar Limburgse goals werden gescoord in plaats van geïncasseerd uit corners. En ook, let op Maurice, het weekend van 2 Limburgse NEC-doelpunten tegen Ajax. We praten vandaag met Maastricht's mooiste mansplainer, Horrens, herhaaldelijke Hattrick-hero en Brunsums beste buitenspeler in tafelvoetbal. Welkom bij Tafelvoetbal, de allerlaatste van 2025. Want we kunnen de dennennaalden al ruiken. Maar we gaan toch nog even één keer bijpraten over de belangrijkste bijzaken in het leven. Op de maandagavond de terugblik op je Limburgs voetbalweekend. Vandaag met een NEC-speler, de man die daar de hele rechterflank eigenlijk bestrijdt tegenwoordig. Sammy Uwaisa. Fijn dat je er bent, Sammy. Okay. Net als Maurice Graaf en Reginald Tal, de huisanalisten. Het was een heel mooi voetbalweekend waarin heel veel mooie dingen gebeurden. Maar ook treurige dingen. Daar kijk ik vooral naar jou, Maurice. Want er overleed een VVV-supporter, Remy Vaassen. En jij kende hem goed, toch? Ja, ik was als voetballer op zijn communie, 28 jaar geleden. Hij is geboren met een open ruggetje, levenslang in een rolstoel. Levenslang zonder voeding en ook levenslang goede zin. Ventje is echt een voorbeeld voor iedereen om het maximaal uit het leven te halen. En die is afgelopen dinsdag is die overleden. Afgelopen woensdag, sorry. Ja. Is die overleden. En morgen is dan de afscheid. We vieren het leven morgen van hem. Want zo wilde hij dat. Zo stond hij ook midden in het leven. En ja, wij zagen elkaar zoals hier een aantal keer per jaar, 4, 5 keer. En we appten een heleboel. Maar hier zat hij zogenaamd aan de OESO. Terwijl hij dat helemaal niet mag hebben. Dat heeft hij ook niet gedronken. Maar daar hebben we wel zijn ouders toen even mee kunnen opnaaien. Maar afgelopen vrijdag bij VVV, ik belde op donderdagavond namens de familie. Op donderdagavond, hè, Ja. of er nog iets mogelijk was met applaus in de 35 minuten. Omdat Remy 35 jaar heeft mogen worden. En dank aan VVV, dan zie je ook weer wat voor warme familieclub dat is. Dat ze dat alsnog allemaal voor elkaar hebben gekregen. Want afscheid ook in het stadion. En dan zeker omdat Zandbergen voor die 35e minuut al 3 keer gescoord had. Dat moet Remy ook hebben gedaan, dat kan niet anders. Als je nog 0 goals hebt en dan maak je er 3 voor de minuut dat hij zeg maar aan de beurt is, Remy. Daar. Ja, en ik weet zeker dat Remy daarvan genoten heeft. Hij heeft dat van boven ergens gezien. En, Ja, een mooie woorden, Maurice. Dankjewel. En ontzettend veel sterkte, ook voor jou natuurlijk. En zeker ook aan de nabestaanden van Remy. Want dat is natuurlijk verschrikkelijk als je dit hoort. Goed, voetbal dan. Bijzaak, zoals gezegd, in het leven. Maar wel iets wat stormachtig gaat, hè Sammy, tegenwoordig voor jou, bij NEC. Wat was het voor een zaterdagavond? Gebeurde genoeg, hè? Nou, krankzinnig. Ik denk al met al wel echt een hele mooie wedstrijd. Maar er gebeurde, wat u al zegt, echt heel veel in die wedstrijd. Ja, zeg alsjeblieft je tegen mij. Hè? Ja. Dat mag natuurlijk. Mogen wij dan ook je zeggen? Ja, Okay. voor deze keer wel. Ja, maar je scoorde, je krijgt ook een rode kaart. Die wordt geseponeerd vandaag. Dan heb je best een gek gevoel dat het allemaal kennelijk niet nodig was, die rode kaart. Ja, wat je al zegt, daar koop je uiteindelijk helemaal niks voor. Ja, tuurlijk, volgende wedstrijden ben je er gewoon bij. Maar ik had die wedstrijd echt heel graag willen uitspelen. Helemaal net na dat doelpunt dat ik maakte. Dus ja, ik baalde op dat moment wel heel erg ervan dat ik die wedstrijd niet kon uitspelen. En ja, zoals je al ziet, ik kan mijn been nergens kwijt. Een Zidaantje, kan hij hier iets doen? Kijk even naar de man die wel zijn rode kaart gekregen heeft. We hebben het net er al over gehad. Ja. Als je dat 25 keer ziet, op een gegeven moment ga je de overtreding zoeken. Op een gegeven moment ga je de rode kaart zoeken. En Klaassen stelde zich een beetje aan en aan de rand bagatelliseerde hij dat. Maar ja, nu blijft het 2-2. Je zal hem nog verliezen met 2-4. En dan wordt die kaart geseponeerd en dan zit je helemaal met een rot gevoel. Hè? Het is belachelijk dat die scheidsrechter rood geeft, vind ik. Maar dan heb je nog een VAR, die moet die rode kaart dus ook kijken. Daar zit Paul van Boekel, daar heb ik mee gevoetbald. Die heeft betaald voetbal gespeeld. Nou, als hij niet ziet dat dit geen... Ja, Rijkspijkje van VVV. Maar als hij niet ziet dat dit geen rode kaart is... Wat doen die mensen daar dan allemaal? Ik kan me er iedere week zo... En dadelijk gaan we het nog over Fortuna hebben, maar ik kan me daar zo boos over maken. Maar ik denk dat je het wel op echte snelheid moet blijven kijken. Als je het gaat vertragen, want de overtreding wordt ook niet in slow motion gemaakt. Hij wordt in real time gemaakt op hoge snelheid. En zo moet je het beoordelen.
En nou ja, het heeft voordelen, de VAR. Ze worden wel steeds minder. Maar het heeft ook wel wat nadelen. Ja. Nou, dat was de mindere kant van de avond. Maar jouw goal die mocht er zijn, toch? Beschrijf me eens even zelf. Wat doe je? Nou, ik denk goede bal van Linssen sowieso. Dus, en daarna, ja, de verdediger dekte niet de binnenkant. Dus ja, ik denk, ik dribbel gewoon naar de binnenkant en ik schiet er gewoon lange hoek in. Dat is een beetje jouw handelsmerk geworden, toch? Hè? Met het zoeken van die verre hoek. Ja, ik moet zeggen dat ik heel vaak naar binnen ga. Ik moet meer trainen om ook naar buiten om te gaan. Maar als het lukt, dan is het goed. Voor de spits is het wel lekker als je een keer buitenom gaat, waarschijnlijk. Hè? Ja, maar is dat wat de trainer vaak tegen je zegt? Ga een keer buitenom? Of? Ja, dus, alle trainers, ook assistent-trainers. Het is wel echt een mooie, het is wel echt een mooie goal, hoor. Ja. Arjen Robben ging alleen maar binnen door. Ja. Haalt zo'n wedstrijd tegen Ajax iets extra's in je naar boven? Het is wel Ajax natuurlijk. Nou, ik moet eerlijk gezegd wel. Ja, ik had echt de hele week al heel veel zin in die wedstrijd. En ik was me echt op het laden voor die wedstrijd. Dus daarom wat ik net al zei, ik baalde er echt van dat ik er met rood vanaf moest. Ook omdat het naar mijn gevoel heel onterecht was. Dus, maar uiteindelijk wel nog blij dat ik die wedstrijd nog had kunnen scoren. Ja, het zijn natuurlijk wel de wedstrijden waar je het als kind ooit voor bent gaan doen, toch? Scoren thuis tegen Ajax. Ja, tuurlijk. Vorig jaar uit een arena, moet ik zeggen, was ook echt niet normaal. Maar nu weer tegen Ajax scoren, dat is dan alleen maar mooi natuurlijk. Ik heb er ook eentje met de NEC tegen Ajax gemaakt, maar die kunnen we helaas niet laten zien. We hebben de hele dag naar gezocht, Maurice. Ja, ze kunnen me dat niet. Nou, dat... Nee, maar over die rode kaart, hij is al geseponeerd. Hè, dat zegt eigenlijk alles, hè? Ja. Dat is toch ook een brevet van onvermogen naar de scheids en naar de VAR als je die een dag later 's middags al seponeert. Ja. Ja, maar wel maar goed ook. Althans, je winterstop had er iets langer door kunnen... Nou ja, goed, laat maar zitten. Maar tegelijkertijd, die goal, maar ook de manier waarop je je profileert. Je ontwikkelt je stormachtig. Had je zelf gedacht dat je nu zou staan waar je nu al staat bij NEC? Ja. Ja? Ja. Nou, volgende vraag. Dat is lekker. Antwoord. Ja, nee. Ja, Sam. Ik moet zeggen dat ik dat wel verwacht had. Dus, Ben je iemand die vooruit plant? Die kijkt van, nou, dan wil ik daar en daar staan. Ben je daarmee bezig? ligt er nog wat van op zich. Wel, zeg maar, toen ik de stap naar NEC maakte, had ik wel vorig jaar zeg maar, in mijn hoofd van dat ik dit jaar wou staan waar ik nu sta. Dus dat ik wel gewoon vaste baasspeler wou zijn. En belangrijk wou zijn voor het team. Dus ik denk dat ik dat nu wel ben. Ja, het ging wel eens over je rendement hè, bij Roda in het begin. 5 goals, 3 assists halverwege het seizoen. Kun je mee thuiskomen, toch? Ja, ik vind wel dat het veel beter nog moet. Ja? Maar ja, is prima. Jij zegt ja, moet beter? Ja, zeker. We weten waar straks de lat ligt voor hem. Dat heeft hij hier al eens gezegd. Dat is Real Madrid. Ja. En ik begin daar steeds meer in te geloven in dat verhaal. Er zal nog een tussenstap moeten komen. Dus die eerste tussenstap is bij NEC nog meer assist-doelpunten. Dus nog belangrijker gaan zijn. Maar als je ziet, een moderne vleugelspeler, die moet die hele flank kunnen bestrijken. Ja, hij heeft twee zuurstofflessen op de rug. Die jongen die heeft een laufpensum, zoals die Duitsers dat zeggen. Dat is gewoon niet normaal. Mhm. Er staat een goede kop op, goede acties maakt, die onverwachte bewegingen. Ja, hij heeft alles om nog een paar stappen te kunnen maken. Of hij die gaat maken, dat ligt natuurlijk aan hemzelf. Maar waar zit dat bij in? een subtopper, moet je ook niet vergeten. We zijn niet gewoon maar naar de Eredivisie gegaan. Je staat gewoon bij NEC gedeeld vierde. Ja. Dus dat is op zich ook. En je bent een van de basisspelers geworden. En ja, het is toch, heb ik je wat eens vaker gezegd, als hier een leuke vent komt, een leuke jongen komt, nee, dan heb je er ook nog een beter gevoel bij. Ja. En dan wordt het ook nog een keer gunnen. Maar hij heeft ook agressie in zich, dat zie ik ook heel graag. Ja, die sokjes op 2/3, dat hou ik niet zo van. Of helemaal omlaag, of helemaal omhoog. En vooral niet als panties over de knieën. Maar ja, je hebt het allemaal. En ik denk ook als je dan nog een stap maakt. Kijk, het is wel leuk dat hij de hele flank bestrijkt. Maar ik kan me ook voorstellen dat je denkt, het mag niet ten koste gaan van mijn eindactie. Als je een rechtshalfje of een rechtsbekje nog hebt die af en toe ook in de rug dekt, dan wordt het misschien nog maar dominanter, aanvallend. Hoe denk jij daarover? Want er wordt natuurlijk wel als wingback iets anders van jou gevraagd dan een 10 of een sec rechtsbuiten eigenlijk. Is dat heel anders nu? Ja, het ligt eraan. Zoals tegen Telstar. Ja, mijn back gaat dan de hele tijd omhoog en komt bij het voorzetten bij de tweede paal. Ja, Is leuk, hè? scoorde 2 keer. Ja, dan is het niet lekker. Maar ik moet zeggen, ik merk niet echt heel veel verschil zeg maar, ten opzichte van een normale opstelling. Alleen nu is het wel minder communiceren misschien met de back achter mij, omdat het echt veel 1-op-1 is. Ja. En het kan heel gevaarlijk zijn als je gaat overnemen. Dus dan moet je echt hele goede communicatie hebben met de speler achter je. Ja. Ja. En de trainer, want iedereen, ja, tenminste ik bij mezelf, ik ga toch zaterdagavond, natuurlijk, ik wist dat je kwam, maar je gaat toch zitten omdat je denkt van, nou, NEC, dat is spektakel, dat is doelpunten, er gebeurt van alles. Hoe is het werken onder Dick Schreuder? Want het is toch anders dan wat ze bij andere clubs doen natuurlijk.
Nee, ik moet zeggen dat ik echt geweldig vind. Hij heeft me eigenlijk sinds dag 1 al echt heel veel vertrouwen gegeven. En hij helpt me ook echt met heel veel dingen. En niet alleen hij, maar ook zijn assistent-trainers. Dus ik ben echt heel blij dat hij is gekomen en dat hij mijn trainer is. Ja. Wat doet hij goed? Wat maakt hem anders? Hij zegt niet 1, 2, 3 dat alles goed is. Hij wil je echt gewoon beter maken. Maar tegelijkertijd geeft hij ook heel veel vertrouwen in de manier waarop hij tegen je praat en zo. En ja, dat vind ik heel fijn. Ja. En als verlengstuk, die twee gasten met wat grijze haren, Brian Linsen en Sharon Cherry. Die is 39, geloof ik, topfit. Hoe gaat het met die gasten? Hoe is die wisselwerking? Nou, ik moet zeggen, echt geweldig. Ze zijn allebei echt 2 topgozers. Ze doen niet uit de hoogte, ook al wat ze ook hebben bereikt al in hun carrière. Maar ja, ze helpen me ook echt heel veel. En, Echt liefhebbers, hè? Ook net als jij. Ja, klopt. Echt hele liefhebbers. En Brian Linsen was ook echt heel blij dat hij weer een assist op me had. Dus, Brian Linsen, die zou je zomaar het Limburgs elftal kunnen zetten. Tenminste, laten we even kijken naar het Limburgs elftal, hoe dat eruit ziet op dit moment. Jullie voelen hem natuurlijk al van mijlen ver aankomen. Dit is het elftal. Geen Brian Linsen, Maurice. Zullen we daar verandering in brengen? Daar gaan we absoluut verandering in brengen. Het gaat ten koste van Evert Lindhorst. Die speelde wel weer, maar ik wil hem er toch even uithalen nou met kerst. En Brian erin zetten en dan kijk ik mijn overbuurman aan. Een doelpunt, assist. En dan zeg ik, verboden om die nog te wisselen de rest van het seizoen. Nou, die gaat er dan 12 januari uit. Nee, maar ik geniet ook van hem. En met name wat ik vaker zeg, dat je in iedere linie grijze haren littekens moet hebben. Nou, grijze haren heeft hij, samen met zijn compagnon. Je ziet dat dat heel belangrijk is in elftal, zeker als je talentvolle jonge spelers hebt. Maar was dit wel een goal? Kijk eens even. Natuurlijk. Ja? Ja, kijk. Zie jij iets tussen de bal en de lijn? Ja, daar zit wel een kleine spatie. Ja? Hebben ze niet zo'n duur horloge met zo'n... Ja, die deed je niet. Oké. Nee. Hij zit... Het is toch opmerkelijk hè, dat we er zoveel geld op duwen en dat er dan toch discussie is. Hij is zo positief, hij haalt hem er wel iedere keer uit. Ik doe dat nooit. Nee, maar goed, ik heb een verhaal achter iedereen die ik erin zet. Nou, Soms moet je er laat- even uit. laat We komen. hebben die Simon Jansen al 3 jaar op linksback staan. Ja, Het wordt ook tijd dat we die eens gaan wisselen. Misschien vindt u dat wel leuk. linksbacks zijn heel beperkt, dus Ja, dat is wel een probleem. Maar- Kun je ook aan de andere kant voetballen, dan zetten we je daar. Maar kom op, vertel. Wat is jouw verhaal Ja, deze week? 10. 3 zwaluwen maken nog geen zomer. Ja? Zandberg. Zandbergen. Zo blij als een hond met 7 staarten. Hè? Nou, we hebben het er vaker over gehad. Hè. Die jongen die werkt zich te barsten. Ik heb natuurlijk even snel Wikipedia en zo. Hij heeft maar 1 keer heel veel doelpunten gemaakt. Dat was bij TOJB in de 3e divisie. TOGB denk ik dan. Dankjewel. Ja. En je weet ook wat ik bedoel. Hij scoort niet zo heel veel. Ja, en als je er dan 3 maakt in, Maurice, 12 minuten. Ja, 12 minuten. En jij zei al links, rechts. Links, hoofd. rechts en het hoofd. En hoofd hebben we gezien, dit was rechts. En nou krijg je, dit vind ik nog wel het mooiste. Want dit is echt een goal die je alleen maar maakt als je vertrouwen hebt. Ja. Kijk, hop, gelijk, boem. Wel goed Met je gedekt. slechte Wel been. goed gedekt hoppa. trouwens, maar goed, dat even terzijde. Nee, ja, hele verdiend hè. En laten we hopen dat hij vanaf hier het vertrouwen heeft gevonden. Dat hij er nog een paar voor VVV Ja, gaat maken. of moet je nu zeggen, heel opportun van nou, misschien kun je er wel in de winter vanaf. Met Hij heeft 3 doelpunten gemaakt. Ja, in de wedstrijd. In totaal hè. Ja, dat Ja, klopt. ik denk dat de ploegen nog niet wakker liggen van 3 doelpunten in totaal. Ja, je zou maar net- wedstrijden. Je zou maar net een scout hebben die 1 keer komt kijken en dan er 3 inlegt. Dan. Ja. Nee, Jullie korten. ik ben wel heel benieuwd wat dit met zijn vertrouwen doet. Hij maakt nou 3 doelpunten. Die loopacties die hij bij die 3 doelpunten maakt, heb ik het hele seizoen ook niet gezien van hem. Ik vond het altijd knap dat hij precies liep waar de bal Hij had nooit de gave kwam. om Ja. iedere Ja. keer verkeerd te staan. En nou zie je aan de loopactie. Ja. Ik denk dat doet waarschijnlijk vertrouwen met je. Dus ik hoop dat hij voor VVV nu meer kan gaan betekenen. Ja, voor VVV überhaupt vertrouwen. 3 keer op rij gewonnen. Ja, Staan op een playoff plek gewoon halverwege het seizoen. ik heb gehoord dat de bomben van de Juxmobiel weer opgepompt Ja. worden. Zijn Teun en Guus aan het pompen met z'n tweeën? Ja? Ja, die kar bedoel je? Ja, die kar. Ja. Oké, ik denk, wat nou hè? Nee, de Juxmobiel. Maar het Nee. seizoen is er niet voorbij. We hebben het altijd over, ik heb er nooit een zak geld een doelpunt zien maken en allemaal dat gelul. Hè. Uiteindelijk is het wel heel knap dat een VVV met ook een minimaal budget en zelfs financiële problemen en op zoek naar een investeerder, dat je dan toch halverwege op een play-off plaats staat. Ja. Dus of het nou, Inderdaad, die schijnt eraan te komen, hè? Die investeerder tussen. Ja, dat is wel de bedoeling. Q1 van het volgende... Is Q1 geworden. ja, dan is nog de vraag wat dan de financiële injectie gaat worden. ja, Moet je maar wel verwachten. het is wel de vervolgstap, vertelde Guus Pennings. nou, In het mooi. voetbaldiner op NN Radio, eerste, tweede kerstdag en nieuwjaarsdag. En over vertrouwen, het is gewoon lekker als je aan de linkerkant op een play-off plek staat en je gaat die winterstop even in van 2 weken. Maar bij VVV gaan ze dus echt niet langs de schoenen lopen. Die, Nee, dat die, doen we niet. die kennen hun beperkingen en die weten dat ze keihard moeten werken om deze resultaten te behalen. En die 2 wedstrijden ervoor waren allebei in blessuretijd. Zelfs een klein beetje tegen de verhouding in. Beetje à la Buis, hè? Voetjes op de grond
gewoon blijven. Juist. Ja. En misschien bij Roda ook wel, want als je naar Jong Utrecht moet, dan weet je dat het lastig wordt. En dat is precies Zo. wat er vanavond staat te gebeuren voor Roda. In Utrecht op Sportpark Zoudenballig staat voor ons Sjors Lemmens. Ja, Roda wist midweeks het best ver te schoppen tot Go Ahead Eagles. Hè? Of tegen Go Ahead Eagles moet ik zeggen, Sjors. En dat penalties eruit in de beker. Wat heeft het gedaan met de ploeg? Ja, een en al positiviteit op dit moment. Maar ja, het kan snel omslaan. Hè. Vraag dat maar eens een Sittard na gisteravond. Maar na die ware remontada van Roda op bezoek bij de Graafschap. Een heel goed vervolg tegen de Go Ahead Eagles. En ook al werd er verloren met penalties. Er waren alleen maar louter positieve geluiden te horen over de inzet en over het getoonde spel. Maar dan moet je wel vanavond naar de lelijkste uitwedstrijd van het seizoen. Ja, dat weet Sammy alles van, want 2 jaar geleden zag hij vanaf de bank in de blessuretijd zijn doelman Koen Bukker een bal loslaten met een 1-0 nederlaag tot gevolg. En vorig jaar kwam er een rode kaart en 2 penalties aan te pas om een 1-0 achterstand om te buigen in een 3-1 overwinning. Dus Roda is absoluut gewaarschuwd hier op Zoudenballig. En ze moeten gewoon een goed resultaat halen, want dan zouden ze als 4e de winterstop in kunnen gaan. En dan is die sfeer echt wel opperbest, denk ik. Ja, je haalt de wedstrijd van vorig jaar aan, Sjors. Daarin scoorde Kane Seedorf. Die zit op de bank, toch? Ja, die zit op het strafbankje. Dat zouden we ook kunnen zeggen. Want hij is meermaals te laat gekomen. En trainer Kevin van Dessel, die heeft daar wel genoeg van gehad. Dus hij staat niet in de basis. Hij is disciplinair gestraft, zoals je dat mooi kunt zeggen. En voor hem in de plaats Daniel Lagoet aan die rechterkant. Ja, dat is dus de verrassing misschien wel in de Roda-opstelling. 8 uur, Jong Utrecht tegen Roda. Live te volgen via Erwin Radio. Succes, Sjors, zometeen met het live verslag van die wedstrijd. Zie je nog veel van Roda, Sammy? Nou, ik moet zeggen dat ik best nog veel kijk, ja. Ja. Als het kan, kijk ik wel. Ja, dit zijn altijd de leukste potjes, hè, op Zoudenballig. Nou, er is niks aan. Niks aan. Nee. Om te spelen en om te kijken, allebei niks aan. Plus Jong Utrecht heeft dit jaar echt een goed team. En met een paar hele flinke, stevige jongens erin. Die volwassen voetbal, catenaccio van achteruit spelen. Dat is echt lastig voor iedere tegenstander. Ik hoorde jou nog even zeggen dat je het jammer vond dat Roda uit de beker vloog midweeks. Jij had gehoopt op een terugkeertje? Ah, je weet maar nooit, hè. Dat zal wel mooi zijn. Nee. Je bent een liefhebber. Want, als ik het goed heb, zat je gisteren ook nog in Sittard bij Fortuna, toch op de tribune. Kom je daar graag in Sittard? Nee. Nee? Dat is natuurlijk heel flauw voor mij om dat zo te zeggen. Een voorzetje. Ja. Maar je hebt je niet verveeld. Want, Ik wou net zeggen, wat een pot, man. Ja, maar als je bijvoorbeeld naar Iataren kijkt, ook een spelmaker, creatieve jongen. Geniet je daarvan als je kijkt? Ja, ik moet zeggen dat ik vooral van zijn corners geniet. Die zijn wel echt van niet normale niveau. Ja. Wat maakt ze goed? Zijn dat die boogjes die erin zitten? Nee, ik denk de snelheid waarmee hij het doet. Ja. De boogjes, ja, dat is natuurlijk ook goed. Maar ik denk de juiste snelheid, hoe hij hem daarmee trapt met de binnenkant, is wel echt heel goed. Ja. Dan kun je zelfs als Limburgse club scoren uit een cornerregenald. 2 keer. Ja, met tijd. Ja. En een keer geen tegendoelpunt. Dat is ook eens knap, hè? Ja, en een corner, hè? Daar waren we wel tegen. Nee, daar heb ik het over. Ja, precies. Ja. Was bijzonder gisteren. Heeft Brandenhorst zich ook een beetje herpakt? Ja, ook hij heeft hier gezeten. En vanaf dat moment is zijn carrière ook geëxplodeerd. Ik hoorde de reporter van ESPN nog zeggen dat hij 1 doelpunt had kunnen hebben. Een balletje wat onder hem kwam. Die van Barrett, die eerste. Maar hij heeft het wel goed rechtgezet. En vlak voor tijd stond hij de bal nog even onder de lat uit. En mooi ook die explosie van emotie. Daar ook Dat was de van. mooiste redding net. Hij heeft een superseizoen, die gozer. Doet het echt supergoed. Heeft natuurlijk wel wat mindere fases gehad de afgelopen weken. Hè? Ja, de hele elftal. Ja. Ik bedoel, Zijn we te kritisch? Dit is echt een keeper die je punten opgeleverd heeft. Hè? Ja. Dat kunnen er niet heel en toch, veel. Maurice, hij vertelde hier toch dat hij niet heel vaak kon uittrappen. Omdat hij dan last van zijn... Iedere keer als hij uittrapt, denk ik... Ja, Oei. Ja, hij maar- doet het supergoed. En wat wij hier 1000 keer gezegd hebben... Als Fortuna moet winnen, dan winnen ze. Ja. Dat Ja, was wel... met een uitblinkende Voor de poorten van de hel. Sierhuis, ook weer uitbluk. En ook die heeft hier Ja, onlangs maar dat is gek van te worden. Robbie Savijf hier vorige week gezeten. Binnen ook. Het is, ja, ik heb al gehoord dat alle trainers hun twijfelgevallen hier naartoe beginnen te sturen. Ja. Hij komt uit, ik vind het trouwens wel chic dat ze is, als VIP-gast. Hij komt ook van de subtopper. Ja. Hebben we niet gehad, hè? Nee. Iemand van een subtopper die hier Ja. aan tafel komt. Ja, Ruben van Bommel. Nee, maar goed, hij is vrij. Hoeft hier niet naartoe te komen. Ik vind het toch... goede goal, hè, dit van Goal, Sierhuis. Ja. ja, die is goed. Even- En ook even- de emotie, ook knap. Inderdaad, maar Sierhuis, hè, 5 doelpunten de laatste 6 wedstrijden. Die is terug, hè, lijkt het toch wel?
Je ziet aan alles dat hij alleen maar fitter en Hij is fitter aan het fitter. worden is. En nu krijg je dus de winterstop. Dan heeft hij nog 2 weken om extra te trainen, zeg maar. In de warming-up was hij al gretig. Ja. Ik zag hem een beetje schelden, een beetje Maar Buijs geïrriteerd. had ze echt op scherp gezet. Hè? Want Maar ja, Maurice, na die je voetbalt voor je 2-1, leven vandaag, had hij gezegd. het grootste gedeelte van de tweede helft, van de eerste helft, met alle respect. Ik denk dat wordt 1-5, 1-6. Nou ja, op een gegeven moment dan pakken ze zich inderdaad door het doelpunt van Kai Sierhuis. Ja, en dan kun je zomaar winnen met 4-3. Ja, en dan heb je een scheidsrechter, die doet 5 minuten blessuretijd. Die Ja. besluit dan om er 1 minuut bij te doen. Terecht, denk ik, dat kan, want dat was... En dan zijn die 6 minuten in totaal voorbij. Dan zie je hem bij die actie, dat Fortuna die bal wegschiet. En Ja. dan zie je hem inhouden om te gaan fluiten, affluiten. En dan denkt hij, wacht, ik wacht deze aanval nog eens af, terwijl de tijd... Ik ga mijn leven heel moeilijk maken. Terwijl zelf. de Ja. Exact. Nachtegaal, Waarom doen scheidsrechters? Waarom maak je het jezelf zo moeilijk? Ja. Ja, Danny Buijs zei hetzelfde, dus je zult wel gelijk hebben. Want Danny Buijs heeft ook altijd gelijk, toch? Zeker. Ja, Meestal precies. Ja. Wij gaan heel snel naar het volgende onderdeel, de amateurs. De amateurs. Zo, daar komt het weer. Groene Ster, daar beginnen we. Onder 15-2 werd kampioen tegen EVV. Onder meer dankzij dit doelpunt van Luc Hermans. En je gaat het nog regenen. We hebben er nog even Groene Ster. Een redding van doelman Mark Vos van het eerste kadachtig tegen TOGB in de 3e divisie. Mooie save. Dan in Brabant, in Veldhoven kijken ze ook. Una onder 19 scoort tegen Bekkerveld. Eigen doelpunt van een onbekende Heerlenaar. En dit is de mooiste UOW 02 tegen Maasgouw. Daan Houtermans met een prachtige uithaal. Dat waren ze, de laatste amateurdoelpunten van 2025. Het is natuurlijk winterstop, maar na de winterstop zien we ze graag weer komen. De doelpunten, de vliegende tackles, de kantines, de schalen bier, laat alles maar zien. We willen ze graag hebben in de uitzending. Tafelvoetbal@l1.nl en we brengen ze samen met Monen Movies op de zender. Misschien een oproepje aan Passart om ook wat dingen in te sturen. Kom je nog vaker kijken? Nee, eerlijk gezegd, Nee? lang niet meer geweest. Nee, Nee? Amateurvoetbal niet leuk? nee ik had lang niet meer amateurvoetbal gekeken. Dus, Oké, dat is helemaal niet erg. Wij kijken af en toe wel, toch? Versnelde ronde, mannen. Yes. Oké, Maurice, begin ik een keer bij jou. Ja. Er zouden meer ploegen op zijn NEC's moeten spelen. Ja, het is wel leuk om te zien. Absoluut. Maar ik vind dat je als ploeg naar de mogelijkheden moet spelen. Oké. Enig idee hoeveel je waard bent, Sammy? In miljoenen? nee, Nee? Nee? Schatting? Nee, niet. dat ga ik ook niet doen. Komen we zo op terug. Tehu Bulu of Pabiro Di Hartjo? Godgeleutige. Doe je dat expres, omdat ik die namen niet kan uitspreken? Nee, dat zeg ik niet. Weerzin van Maastricht. Nee? Ga je, nee? Oké, nou ja, laat maar zitten. Antwoord was wel leuk geweest, maar laat gaan. Ik probeer nog niet Nee. eens. VVV wil langer door met Teun Jacobs, vertelde Guus Pennis het voetbaldiner. Goed idee? Heel goed idee. Ja, gaan praten in januari. Afrika Cup, kijk je dat? Ja, Ja? Marokko alleen. Goed gedaan, hè? Eerste wedstrijd. Ja, Tevreden? ja, zeker. Oké, klasse. En dan nu de echte belangrijke vragen. Wat is je favoriete kerstnummer? Last Christmas, maar daar heb ik een anekdote bij van Dave Bennett. Maar die kan ik beter op tijdens de verlenging vertellen, want er kijken wat minder mensen. Nog geen Oden Quiswia overleden vandaag? Nee? Ja, Nee? Last Christmas. Ja? Ja. Nee, oké. Goeie vragen, hè? Ja, toch? Ja, Chris Ria is mijn favoriete zanger. Driving Home for Christmas. Heb je Ja, vorig jaar nog gezongen? die heb ik te veel gehoord. Maar ik ben zelf helemaal gek van Looking for the Summer. Dat vind ik echt fantastisch. Oké. Mut had je vroeger. Ja. Voor jouw tijd. Ja, gaan we allemaal even opzoeken. Oh, oké. Tiger Feet. Jouw marktwaarde, daar hadden we het net over. 2,5 miljoen, zegt Transfermarkt op dit moment. Die hebben meestal wel een beetje een goede indicatie. Contract tot 2028 nog bij NEC. Wat zijn de plannen voor de komende jaren, Sammy? Die transferwaarde omhoog krikken. Ja, nee, ik focus me oprecht nu op dit moment echt bij NEC. En ja, wat ik net al zei, met statistieken moeten sowieso nog omhoog. En eind van het seizoen gaan we kijken hoe het ervoor staat. Maar ja, ik ben nu oprecht echt heel blij bij NEC. En ik heb het echt naar mijn zin. Leuk team, leuke staf. Dus ik denk oprecht nergens anders aan dan alleen NEC op dit moment. Wat denken jullie? Hoe zien jullie het? Dat ik 2,5 miljoen op dit moment een koopje vind. Ja? Ja, gewoon gezond blijven. Nog belangrijker worden. Nog meer doelpunten maken. Nog meer assists. Dat is voor de tweede seizoen zelf. Ja. En dan zien we dan wel weer verder. En daarna een vervolgstap zou, Wat hij ook doet, wat zou jij wel ook doet. fantastisch zijn. Hij geniet ook, het zie je ook aan. Ja. Hij geniet, als je erover vertelt hier, maar ook als hij op het veld staat. Je ziet ook dat je het meemaakt en dat is zo belangrijk. Maar wat dacht je van Van Bommel op links en Owaisa op rechts volgend jaar in Eindhoven? Prima. Ja? Goed idee?
Schrijf je even mee. Ja. Hebben ze je verteld bij NEC dat je te vlakte moet blijven? Of, Nee, dat heb ik zelf meegegeven. Jullie zo'n persvoorlichter die dat... Ja. Oh, jawel. die je ook vertelt wat je wel en niet mag zeggen af en toe? Sammy zegt Nee. dat hij zich met zijn eigen zaken bemoeit. Ja. Je hoeft niet de bal als aanbod te geven. ja, het probleem is, we gunnen jou gewoon alles, Sammy. Dat is het. Mooi. Ja, dat is Uiteindelijk zeker Real waar. Madrid. 2 VIP-kaarten Ja. graag. Yes. Maar, Zeker. maar volgens mij is het ook wel jouw kwaliteit om nederig te blijven, maar wel je doelen voor jezelf te hebben, toch? Ja, tuurlijk. Ja, klopt. Oké. Normaal gaan we nu naar het spoorboekje, maar dat is er niet, want er is natuurlijk winterstop. Spoorboekje is kerstboekje geworden. Een kerstboekje, ja. Het voetbaldiner van NE Radio, dat ziet u dat hoort u op eerste, tweede kerstdag en nieuwjaarsdag. Kunt u daar horen wat de voorzitters of de directeur, moet ik zeggen, van de Limburgse clubs allemaal te vertellen hebben richting het nieuwe kalenderjaar. Ik wil je bedanken Sammy, voor je komst naar de studio. We gaan nog even doorpraten in de verlenging op YouTube. Daar is het voetbaldiner ook te zien. Mag ik jullie bedanken voor het jaar? Kijk. Ja? Plekje in de boom, allebei verdiend? Dat is jouw kerstbal. Nee, vonden ze niet nodig. Past het niet in die bal natuurlijk. Nee, enorme bal zou dat zijn inderdaad, ja. Hebben ze laten zitten. Sneeuwbal. Dankjewel man voor dit kalenderjaar. Graag gedaan. Beste wensen Hallo. aan iedereen alvast voor de kerstdagen en het nieuwe jaar. Tafelvoetbal is er weer op 12 januari, dus graag tot dan. Welkom bij de verlenging van Tafelvoetbal, het YouTube-gedeelte dat volgt na de uitzending. We zitten hier met Reginald Tan, met Maurice Graaf en de man waarvan we net concludeerden dat hij zeker minimaal 2,5 miljoen euro waard is. Dat is Sammy Wijsa van NEC. We praten nog even door over NEC ook. Hoe belangrijk is Europees voetbal eigenlijk voor jullie? Want er is zo ingekorend, het is zo'n goede groep, denk ik, dat je wel moet gaan voor die Europese plekken, toch? Nou, wat je al zegt, ik vind ook gewoon dat wij als groep zijn gewoon voor die Europese plekken moeten gaan. Dus je hebt nu gezien, het eerste seizoen zetten we staan er goed voor en dit moeten we nu wel vasthouden. Want ik heb het vaak gezegd, het gaat erom waar je staat aan het einde van het seizoen. Ja. Maar voelen jullie druk of gaat het relatief vanzelf? Nee, we voelen geen druk. Ik denk dat het wel relatief vanzelf gaat. Dus wat ik zeg, we moeten dit gewoon echt volhouden. Want we hebben wel een groep die het kan behalen. Ja. En het zit vol iedere week. Hè? Als ik het zie, de Goffert die kolkt. Lijkt me top om te voetballen. Nee, het is echt geweldig. Dit jaar helemaal, want we hebben 125 jaar jubileum. Ja. Dus maar de fans pakken ook echt uit. Vooral, ik moet zeggen, ook uitwedstrijden met spandoeken, thuiswedstrijden met spandoeken. Is echt geweldig om te zien. 28 verschillende shirts hebben jullie ook dit seizoen, geloof ik. Hè? Nee, we hebben veel verschillende shirts. Ja. Ja. Allemaal rood, zwart en groen. Ja. Ja. Echt en ten alle tijden. NEC wordt kampioen. Is er veel veranderd bij NEC eigenlijk? Ik zou het niet weten. Nou, je hebt er zelf rondgelopen een jaar of 30 geleden. Toch? Ja, Dat was de Goffert toch dat nog, was hè? de laatste keer dat ik daar was. Ja. Oh ja, dat is stadionverbod. Hè? Ja, exact. Was ik even vergeten inderdaad. Je kunt ook via de beker naar het Europese voetbal. Jullie hebben een actiefinale tegen de Treffers. Dan denk ik, dan ligt daar de weg ook wel, niet open, maar zou ik zeggen, maar er liggen kansen. Dat is wel een klote wedstrijd voor jullie. Derbytje, hè? Ja, maar ik moet zeggen, we hebben nu al 2 amateurs gehad, ook 2 keer uit. Ja. Dus er was nog maar 1 amateurclub over en toevallig loten wij die. Maar ik moet zeggen, als we gewoon met die... Waar maar wel wel Theo thuis? Jansen zit. Nee, ook uit. Weet. Uit, ja, dat is klote. Maurice, is dat waar Theo Jansen trainer is? Ja, Dat zeker. gaat- Ja. Ja, Oeh, dus, maar dat is Treffers NEC is ook die wedstrijd dat die verzorger ooit het veld Ja. is gekomen om die bal uit te gooien. Oh, ja. Jacques de Gier of wie was dat inderdaad? Nee, ja, dat weet ik niet, maar die verzorger was Jack de Gier niet. Maar Nee. Maar die is Ja, dat toen klopt. heel Ik zie het populair even voor geworden. me. En even een balletje van de lijn knikte op Ja. het laatste moment, ja. Wij hebben weer sneeuwde trouwens bij de Treffers, hè, dus kan er best overkomen als je daar verliest. Ja, inderdaad. Ja. Sam. Ja, nee, ik memoreer het maar even. De laatste waarschuwing, Ja. natuurlijk. Laten wij het even over Fortuna hebben. Want daar is de hoofdsponsor weg. Of Fortuna heeft een einde aan gemaakt met de hoofdsponsor vandaag. In een lopende overeenkomst. Ja, Die nog 5 lang- 4 jaar nog zelfs. we hadden afgelopen zomer voor 5 jaar getekend. Ja. Een cosmetica-concern uit Uit Duitsland. Duitsland, Een deal met een luchtje, zo bleek achteraf. Zo, Want hij verslikt zich ondertussen. zo Een slecht. cosmetica deal, een deal met een luchtje. Heerlijk. Ja, vind ik leuk. Maar ja, dat zou gaan over 6 ton per jaar. En Fortuna zegt, we Half beginnen... 5 is 3 miljoen. Ja, dat is veel Veel geld. geld. Ja. Maar als je niet betaalt, dan zal ergens wel onbindende voorwaarden staan dat je wel moet betalen als sponsor. Ja. En als je dat niet doet, ja, dan ben je waarschijnlijk als Fortuna gewoon... dan heb je bij het rechte einde gewoon te zeggen, ja, dan stoppen we de sponsorovereenkomst. Maar kun je dan... Je moet dat geld er nog wel zien te krijgen. Nou, het is wel onduidelijk, want dat reageert Ja. Cineo, zo heet het bedrijf. Ja. Die reageren van, ja, wij hebben nooit zelf getekend. Zou dan allemaal gegaan zijn
via een tussenpersoon. Dus of er veel geld te halen valt, is maar te Ik denk bezien. niet erg natuurlijk. professioneel. Nee, toch? Nee. Zullen we even kijken wat interim algemeen directeur Martijn Merks van Fortuna zei in dat L1 voetbaldiner over de totstandkoming van de deal met Cineo. Nou ja, ik weet kijk, ik ben zelf natuurlijk in maart begonnen en vlak daarna zijn ze wel begonnen met, we hebben ook een broker daarvoor ingezet die ons daarbij helpt, omdat hij daar wel meerdere partijen in kent. Uiteindelijk zijn daar diverse gesprekken in geweest. En uiteindelijk is daar dan een contract uitgekomen. Ja, want de buitenwacht, supporters waren daar wel eens een beetje nerveus over. Van, Ja. hoe duurt lang? Ja. Zijn jullie daar nerveus van geworden? Zeker. Huh? Ja, goed, uiteindelijk wil je natuurlijk heel graag die handtekening hebben en dat het ook concreet wordt. Omdat het toch om heel veel geld gaat die je hard nodig hebt. Dus een Bed City die dan eraf moet vanuit de regelgeving. Ja, daar moet dan wel een goede partij voor terugkomen. Ja. Ik zie Tom denken, toen zat ik nog bij Fortuna. Nou, nee, dat is niet waar natuurlijk, hè. Februari? Ja, maar deze deal is van augustus, september natuurlijk, hè. Oh, jij zei toch dat ze in februari zijn begonnen? Oh, met de zoektocht. Ja, sorry, Ja, je hebt gelijk. Ja, zeker. Zeker weten. Maar hebben ze nu dat contract ondertekend, die sponsor, of hebben ze het niet ondertekend? Nou ja, maakte Fortuna die niet gaat duidelijk. morgen verder reageren buiten het persbericht dat vandaag is geweest. Dus op dinsdag gaan die reageren. Maar vanuit Cineo trekken ze de handen ervan af, natuurlijk. Maar zou je deze broker nog een keer bellen, die ze gehad hebben? Nee, daar zou ik mee breken. Ja, breken met de broker. Ja. Je past gewoon aan het niveau waar hier, het wordt Ja. steeds slechter. Hè? Ja. Ik vraag me nou af, wie zat er naast jou aan die tafel? Guurt Kleine, Ach, dat is Ruud. Ja. Ja, het L1 voetbaldiner. ja, Nog één keer reclame voor maken. ja, zeker. Eerste kerstdag, tweede kerstdag en nieuwjaarsdag van 4 tot 6 op L1 Radio. En te zien regionaal voor al die internationale kijkers ook op YouTube. Dus Goed zo. dat is leuk. Zullen we even naar de halfjaarrapporten gaan van de Ja. Limburgse clubs? Fortuna staan uiteindelijk er ondanks alles de laatste weken goed voor, toch? Maar ook Fortuna een 7. 7. Ja, ze staan waar ze eigenlijk minimaal moeten staan. En ik heb het volste vertrouwen in Danny Buijs en zijn mannen dat ze na de winterstop nu alles een beetje aan boord is aan het komen. Dat ze daar sterker uitkomen nog. Want ik verwacht natuurlijk van die middelste in beeld, Iatare, daar verwacht ik na de winter nog veel meer van. Ja, want die wordt alleen maar fitter. Daar ga ik vanuit dat hij fitter wordt en dat hij volgend seizoen naar een topclub wil. Dus dan zal hij nog even gas erbij moeten geven. En Halilovic wil ook nog weg, hè? Ik zag hem En- thuis dat hij traint mee en hij begon ook een beetje te lachen toen er werd gesuggereerd dat die beide Ja. dat ze beide in 1 helft zouden kunnen spelen. Nou, zegt hij, zover zijn we nog niet. Maar ja, Fortuna even terug naar... weet je nog, toen ze 7e stonden, dat ze in Sittard, dat zei Buijs ook, dat ze in Sittard... Dat zijn altijd mensen die denken, nou, we gaan voor Europees voetbal. Bij NEC is dat geloofwaardig. En bij Fortuna is het geloofwaardig als je 21 punten hebt halverwege. En op het einde van het seizoen 36, 37. En dan hebben ze 6 jaar aan de Eredivisie achter elkaar. Ik weet het niet uit mijn hoofd. 7, 8. Ja. 7, 8 zelfs. Nou, dan doe je het gewoon verschrikkelijk goed. Ja, nou, je raadt het nooit, maar wat je nou zegt, hè, van hoe knap het is dat je hier staat waar je moet staan. Dat vindt Danny Buijs ook. En dat de buitenwacht er iets van vindt, daar heeft hij maling aan. Ik heb mijn analyse, die geef ik ook vaak. Die kan ik goed onderbouwen. Soms denken mensen dat ze een betere analyse hebben met minder kennis van zaken. Daar bedoel ik niet dat ik het voetbal heb uitgegaan, maar kennis van zaken van wat er allemaal speelt. Op de werkvloer, de fitheid van spelers, noem het maar op. Maar dat is leuk aan voetbal. Iedereen mag een mening hebben. Ik zeg dat ik heel trots ben op deze groep. Ik vind dat ze een hele goede prestatie hebben geleverd. Natuurlijk was het de laatste weken teleurstellend. Als je een paar keer verliest is dat altijd teleurstellend. Maar je moet uiteindelijk naar het eindresultaat kijken. En dan sta je in de winterstop op 21 punten. Fantastisch gedaan. Nou, iedereen mag een mening hebben, dat is goed om te weten, in ieder geval toch? Ook wij. Ja, zelfs wij, ook wij. Zeker jullie natuurlijk. Jullie hebben natuurlijk ook in Sittard tegen Fortuna gespeeld. We horen heel veel spelers zeggen, het is echt een verschrikkelijke ploeg om tegen te voetballen. Kun jij je nog terughalen, die wedstrijd, hoe dat was voor jullie? Want Brian Linssen zat toen hier, die was niet heel enthousiast, kan ik me herinneren. Over Fortuna? Ja. Nou, ja, dus ik moet zeggen, klopt, het is heel vervelend om dat tegen te spelen, maar het is wel moeilijk uit te leggen, want ik weet niet, heel raar om daar te spelen, ook hoe ze verdedigen. Ik weet nog steeds niet wat voor formatie ze verdedigen überhaupt. Dus het is wel, ja, ik moet zeggen, het is niet lekker om daar te spelen, moet ik zeggen. Het werkt wel. Dus het is wel knap misschien dan op de een of andere manier. Ja, het werkt wel voor hun, dus moet ze volhouden. Ik denk dat je als tegenstander heel vaak het gevoel hebt dat je veel beter bent dan Fortuna. Dat had AZ zeker. Ja, en dat je dan op een beetje pech en vooral de vechtlust van Fortuna.
dat die heel verrassend iedere keer dan voor de dag kunnen komen. Dat was in die wedstrijd tegen jullie ook. Jullie speelden ze de eerste of tweede helft speelden jullie ze eigenlijk van de mat. Ja, de tweede helft waren we echt veel beter. We hadden echt heel veel kansen, maar we scoorden gewoon niet. En ja, 1 lange bal van hun. En bij ons staat het 1-op-1. Ladon. Op Peterson toen, die bal. Ja, eerst zelfs, ja, klopt. Ja, laten we even het bruggetje naar Roda maken. Want het is natuurlijk een beetje arbitrair als we even de ranglijst erbij pakken. Want we nemen dit op het moment dat Roda nog speelt tegen Jong Utrecht. Die laatste wedstrijd voor de winterstop. Maar ze staan, zoals ze dat noemen dan, in het spanningsveld. Staan ze waar ze horen te staan, ongeveer? Ja, ik denk dat wij ongeveer voor het seizoen hebben gezegd... Roda haalt relatief makkelijk de play-offs. Kan dus ook nog plek 4 worden, hè, wat we nu zien. Goed, dat maakt er niet uit. Ja. VVV wordt 10e ongeveer. En MVV, dat hebben we toen gezegd, komt tussen de jong elftallen te staan. Daar staan ze ook ongeveer. En minste aantal gemaakte doelpunten op 2 ploegen na de meeste tegen. En nog staat de kwaliteit van de ploegen... is dit jaar, vind ik echt het allerzwakste sinds jaren. In de hele KKD bedoel je dan? Ja, in de ploegen. Ja? Eens. Echt, ik bedoel, ADO verliest dan van Jong PSV thuis, maar het zit zo dicht bij elkaar. En je ziet, zelfs Willem II komt dadelijk weer bij, Almere sluit aan, de Graafschap sluit aan, Emmen komt er daar nog bij. En daar moet Roda gewoon tussen staan. Nee, dat zeg jij iedere keer, maar Emmen komt er niet bij. Ik denk in de breedte, ze zijn niet kwalitatief beter, maar ze hebben in de breedte waarschijnlijk een iets bredere selectie. En daardoor... Ja, kijk, in de laatste 5 wedstrijden worden de prijzen pas echt verdeeld. En dan zitten we in mei, hè. Zwaar. Ik denk het wel. Ja. Dus 4e, 5e, 6e, maakt niet uit. 10e en MVV 15e, 16e. Maar goed, er staan er nu wel dus 2 in die play-offs, hè? Roda en VVV ook. En de marges zijn klein natuurlijk. Ja, maar dat is het ook, hè. Maar dat is juist omdat de marges klein zijn en de onderlinge verschillen zijn ook echt minimaal. Zal de vorm... De breedte van de selectie waar Reginald het over heeft. Wie heb je beschikbaar zal straks, denk ik, bepalen of een VVV en een Roda überhaupt play-offs gaan halen. Want ik denk dat Roda het best wel lastig heeft. Ja. In de ze zouden de play-offs moeten halen. Ja. En als Roda de play-offs haalt, dan is het wel een ploeg die kan verrassen. Dat zag je ook tegen Go Ahead Eagles voor de beker dan. Dat kunnen ze op zich wel. Het zijn ook ploegen zoals Willem II en Almere. Weet je, Almere heeft een rotseizoen gehad. Ja, die staan nu ook gewoon vast. Maar Roda laat te veel punten liggen tegen ploegen waar ze eigenlijk geen punten tegen moeten laten. Bijvoorbeeld tegen Jong Utrecht vanavond. Ik ben van die kaarsjes en de verlichting. Ik ben daar dus ook bang voor. Ik vind dat dus echt een geweldige overwinning als ze vanavond die shitwedstrijd... Go Ahead. Is volgens mij de wedstrijd waar ze het meest tegenop hebben gezien de afgelopen weken. Deze, de allerlaatste. Ja, je kunt je daar iets bij voorstellen, zei je net. Hè? Ja, maar ik moet zeggen, ook nog op maandag. Zeg maar iedereen heeft al vakantie. En dan moet jij nog... Nu ben jij trainer. Even, hè, nu ben je trainer. Je spreekt tegen je groep en je moet daar 2,5 uur in die bus, 3 uur. En iedereen heeft natuurlijk toch zoiets van, het zal toch niet. Geen publiek, het regent, het is ook nog koud vanavond. Slecht licht. Hoe doe je dat dan als spelersgroep? Jullie hebben ook 2 keer tegen amateurs gespeeld. Hoe gaat dat in de kleedkamer? Je moet echt hopen, zeg maar, dat je aan spelers een knop inzetten van... Je moet gewoon even alles geven. En als je alles geeft, dan ga je er echt overheen lopen. Maar iedereen doet dat ook in de kleedkamer. Ja. Kom op, hè. Dan gaan we naar buiten. Ja. Dan begint het, hè. En dan is het gewoon mentaliteit. Dan is het echt overleven op dat moment. En hopen dat je geen rare tegengoals krijgt. En hopen dat je gewoon... Je moet hopen dat je snelle goal maakt. Ja, precies. Wij konden dat vroeger, als we niet in de wedstrijd zaten, dan hadden we een paar spelers erbij. Die maakten dan even een paar overtredingen. En dan werd iedereen wakker en dan werd iedereen meegenomen. Maar tegenwoordig, met een overtreding lig je er dan meestal gelijk uit. Dan kon je ook op intimideren en af en toe een overtreding. Ja, dat mag niet meer. Dat kan nu niet meer. Is dat zo? Wordt er nog een beetje geïntimideerd in het voetbal? Zijn er nog jongens die dingen tegen elkaar zeggen? Jawel. Ja? Ja, jij vooral. Jij bent de hele tijd... Nee. Ik zag, Sierhuis doet dat ook. Hè. Met die penalty, heb je dat gezien? Alleen, hij heeft die gozer 2 minuten lang geïrriteerd, die penalty. Maar die Perret gaf die bal af aan iemand anders. Dat vond ik wel grappig. En die kan je een veel te nette uitstraling ook. Hè? Weet je, met die aardappel in zijn mond. Nee, daar word je er niet bang van. Daar word je niet bang van. Nee. Toch? Nee, niet. Maar ik zou niet zo vaak op een voetbalveld. Praat er liever over. Van Goes word ik ook niet bang. Nee. Word jij bang voor Wouter Goes? Ja. Nee? Ook niet? Nee. Lens ook niet. Je hebt er wel goed mee dansen. Gisteren bij de corner gisteren. Ongelooflijk. Maar dat een scheidsrechter... Dat scheidsrechters daar niet meer voor fluiten. Als het gewoon een klem in is. 5 seconden. Dat was al heel lang gisteren.
klopt. Maar ik zou me, weet je, wij zijn niet van het laten vallen. Maar als Marquez in dit geval geloof ik, die bij die eerste paal stond. Hè. Maar hij kon zich ook niet laten vallen. Hij had hem zo vastgeklemd. Ik heb het gevoel, een beetje lachwekkend. Hè. Zullen we nog even door naar VVV ondertussen? Want daar werd dus duidelijk, althans vertelde gespanning, dat men door wil met Teun Jacobs als TD. Intentie is om samen door te gaan, ja. Ook bij Teun? Ja, ook bij Teun. Ja. Dat is heel positief, denk ik. Want ik kan me voorstellen dat daarbij heel veel bij valt of staat met welke mensen je opdracht kunt uitvoeren. Ja, en ik denk dat vooral op voetbaltechnisch vlak bepaalde continuïteit en kwaliteit heel erg nodig is om de volgende stap te zetten. Ja. En ik denk dat we met Teun op dit moment aan boord hebben. Ja. Ja, ik begrijp dat jij hem regelmatig tipt, hè, Guus Pennings, toch? Nou, Guus had me even geappt. Je weet hoe dat gaat, hoog niveau. Precies. Hij wilde graag naar André Rieu. Nou, En ik woon in dezelfde straat. Lijkt er ook een beetje op. Nee, ik heb hem even een tip gegeven en zo maar laten weten of het zou lukken. Ja. Old Boys Network. Ja, maar heb je het ook eens over voetbal met hem? Of, Nee, natuurlijk niet. Nee. Leuk dat Teun mag blijven. Nou ja, ze moeten er wel nog uitkomen natuurlijk. Hè? Dus wel de intentie van twee kanten. Ze gaan praten over een paar weken. Maar ik denk dat het de goede man op de goede plek is op het moment. Ja, investeerder en zo. Zeker. En waarom zeg je dat? Nou, als je ziet welke jongens die naar de club heeft gehaald, wat het beleid is wat ze samen hebben neergezet en waar ze dus ook op streng op doorselecteren en op controleren. De trainer die daarbij past. Ik denk dat al die zaakjes bij elkaar, dat VVV de goede weg is ingeslagen. Alleen, het is met hele bescheiden middelen nog steeds. Dus je kan dat niet direct aan de ranglijst zien. Maar eigenlijk is de plek waar ze nu staan, is overpresteren. Ja, dus dat is duidelijk. Hè? Ja, dat zie je hierin. En de trainer, wat je zegt, die past er ook bij, hè? Peter Unneke. Ja. We zitten nu in de fase dat VVV er een paar gewonnen heeft. Daarvoor was het even wisselvallig en nog een paar keer niet gewonnen. Moet je dat nog aankijken of moet je daarvan ook zeggen, daarmee gaan we zitten, kijken of het kan? Nee, daar zou ik nog even mee wachten. Ja, ben ik met je eens. Maar ik heb dat hetzelfde bij Unneke en Peter van den Berg bij MVV. Ze zijn allebei hele rustige trainers. Ja. In dezelfde moment, zeg maar, ongeveer ingestapt. Dat zou ik inderdaad wachten tot april. 1 april is geloof ik dat je daar iets moet laten horen. Er zitten misschien allerlei voorwaarden aan, dat weet ik natuurlijk niet precies. Nee. Jong Oranje, hoe belangrijk is dat voor jou? Nou, ik denk wel heel belangrijk, ook mooi. Ja? Dus ik was blij dat ik voor het eerst werd opgeroepen daar. Dus een mooie ervaring. Ja, ik heb ook het gevoel dat jij je dan meteen als een vis in het water voelt. Dat jou dat niet zo heel veel uitmaakt, dat je dan in een nieuwe elftal terechtkomt, toch? Oh, jawel hoor. Nee, nieuwe omgeving voor mij is een beetje uit mijn comfortzone. Ja, toch? Ja. En helemaal als ik zo lang weg ben uit mijn vertrouwde omgeving. Dus in dat geval vind ik dat meestal zeg maar minder. Maar ja, het was een leuke groep, leuke trainer. Dus. Dat is er niet aan af te zien. Maar wat maakt het voor jou dan een beetje gekkig misschien? Nou, nee, gewoon... het zijn allemaal spelers en mensen zeg maar, om me heen die ik niet ken. Dat had ik ook voor het eerst dat ik naar NEC kwam. Doordat je mij nu een keer elkaar ziet en vorig jaar 2 verschillende personen. Dus, ja. Het is aftasten. Hè? Dat is of het nou privé is, of het is in een bedrijf, of het is bij de voetballerij. Bij voetballerij gaat het wel wat sneller, denk ik. Dat je heel intensief met elkaar optrekt. Toen kwam... Kijk. Is duidelijk, toch? Het is goed dat het geen wijn is. Toen kwam die uit de KKD. Ja. Laatste gedeelte van het seizoen teruggekomen van een blessure, dus lang eruit. Dus dan kom je aan. Nou heeft hij gepresteerd in de eredivisie. Ja. Dus die stap die wordt steeds makkelijker als je bij een nieuwe club komt. Ja, klopt. Ja, dat is ook zo. Maar wat verandert er? Word je mondiger of ga je meer grapjes maken? Of wat doe je? Ja, eigenlijk allebei. Misschien soms een te grote mond, maar... Oh ja, wie vindt dat? Nee, gewoon tegen spelers. Nee. In Brian Lens zou het ook soms wel vinden. Maar Brian Lens kan het hebben, want er is altijd grapjes over en weer. Ja, en je blijft je beren insmeren, toch? Wat deed je ook alweer? Ik heb vloeibare cacao insmeren. We hebben het er hier over gehad. Jij met de cacao, Linse 1,5 of 2 jaar geluk met de mosterd op zijn enkel. Dat stinkt lekker. Wat is dat voor een team? Ja. Het werkt wel, dus. Ja, blijf je het ook doen? Of is het bijgeloof? Of denk je nee, het is totaal geen bijgeloof. Maar nee, oprecht, mijn benen voelen oprecht goed aan. En ga ik altijd nog een saunadeken in. En lekker bruin ook, hè? Cacao. Ja. Op dat moment wel, ja. Daarna spoel ik. Maar hoe kom je erbij? Wie is dat bedacht? Ja, mijn moeder. Ja, ze heeft ook een dokter is iets over gezegd. Het is wetenschappelijk ook... Nee, ze had het ergens oprecht gelezen dat het ook wetenschappelijk, want het herstelt de spieren. Ah, oké. Dus het herstelt spieren, dus ga ik voor een half uurtje met die vloeibare cacao de saunadeken in. En dan, ja. Voor de kijkers thuis, wat is het stopwoordje van Sammy? Ja? Kijken of ze het oprecht weten.
Ik denk dat ik hem gehoord heb. Krijg je de Kijk het straks weer terug. Hè? Ja, precies. Dat is allemaal op YouTube te zien zo Dat is meteen. oprecht niet weten. Ja, vind ik leuk. Ik zou het oprecht niet weten. Dus beter als zeg maar. Ja. Zeg maar. Eigenlijk is ook zo eentje. Bij wijze Ja. van spreken. Ja. Ja. Ik wilde vragen of we nog nieuwe vrienden van de show hebben opgedaan dit jaar. Nou ja, Sammy was al vriend van de Ja, show. absoluut. Ja, wie is nou jouw grootste vriend van de show? Kan er maar Sammy. één. Oh, Ja. hoe zeg ik, kan er maar één zijn toch? Maar dat is toch een beetje jammer dit. Nee, ik heb wel, dat hebben we samen, vanaf de eerste keer dat hij hier was, en ik heb hem bij Roda natuurlijk meegemaakt, hoe beleefd hij is, hoe netjes, hoe hij alles opzij zet om die voetbalcarrière te laten slagen. Zijn karakter, zijn persoonlijkheid. Ik vind het gewoon een topgozer die je alles gunt, wat jij ook zegt. En ja, dat zijn er meerdere, maar weinig waar ik dat zo extreem mee voel als Je bij hebt dat Jekyll and Hyde, hè? Hier heel Ja. netjes, aardig, empathisch. En dan gaan we het veld op en dan Hoppa. bij iemand anders. Dat is moois voor je buurman. Moet je ook nog met iets moois naar je overbuurman, toevallig? Of... Komt er weer een gedicht? Nee, toch? Nee. Schijnbeweging. Het orakel van Maastricht Ja, wij kunnen ook altijd beter nog. Hè? brengt Het in was, deze donkere dagen weer wat licht. Maurice, het was wel op hoog niveau dit jaar, maar we kunnen ook beter. Ja. Ja, daar hebben we wel hulp bij nodig, dus we moeten even kijken. Maar je hebt hem laten lopen, toch? Moest er nog iets overhandigen? Of ben je nu natuurlijk. aan het tegenslibberen? Ik was het even vergeten. Nee, ja, ik Maar, denk zeggen. wa- Dus, Ja, dit krijg was hem echt. Ja, Dat natuurlijk. was niet nodig geweest. We hadden dus een weddenschap. Ik had tegen hij moest 20 keer die bergen omhoog. 25. En ik zeg, als je er 25 Ja. van maakt, krijg je een flesje rooien. Dus hij een videootje, het is me gelukt, 25. Nou, dan moet ik me ook aan mijn Nou, woord dat is houden. keurig. Keurig, jong. Dat je Eerste beter aan het begin kunnen geven, hadden we het lekker kunnen opdrinken. Ja, maar dan zie je ook. Ik ben een paar jaar ouder dan jij bent, hè. En, nee, maar doordat hij tegen me... Vorige keer ging ik 10 kilometer rennen. En toen zei ik tegen Maurice, als jij nou tegen mij zegt dat ik dat moet kunnen... of dat ik het niet kan of zo, dan sta je op. En dan denk ik aan hem. En dan ga ik heel makkelijk die 10 kilometer lopen, ook nog in een redelijke tijd. En nu had ik dat met... Kijk, na 5 keer heb ik al geen zin meer, zo'n heuveltje op gewoon, enzovoort. En op een gegeven moment... Heel makkelijk word je dan gemanipuleerd. Positieve manipulatie noemen ze dat. Ik heb dat bij jou ook, als ik naar de wc moet. Zo jammer dit. Zo jammer. Weet je wat ook jammer was? Nou? Yannick van der Laan, zullen we daar nog even naar kijken? Scheidsrechter dit weekend bij Den Bosch tegen VVV. Of tegen VVV, zeg ik, tegen Vitesse natuurlijk. Ja, je kunt er maar vroeg genoeg bij zijn, laat het maar zien. Het is de tijd van de kerstdagen. 1, 2, 3, 4, 5. En dat is nummer 6. 6 kerstkaarten in één keer. Ja, maar hij is gek. Wat is dit? Opstootje. Kom op, man. Ja, maar dan vinden ze het Maar die gek. gasten, dit is dus autoriteit uitstralen. Ja. Die Joep van Menen, die rode, Ja. die zou er toch iets aan doen. Die zou weer een beetje terug naar de old school en dat soort zaken. Dit kan, dit heb je... Dit, Raymond van Menen heb jij het over volgens ja, mij. die bedoel ik. Ik weet niet wie Joep is, maar... Ik ben een beetje Johan Derksen. Ik heb alle namen zeg ik verkeerd. Dus Ga jij nog nee, maar even kaarten? serieus. Wat vind jij nou hiervan? Nou ja, ik denk niet dat dit heel veel autoriteit uitstraalt inderdaad. Dit is een soort van compensatiegedrag waar je geen controle hebt. Er moet wel heel veel mis zijn gegaan als je 6 man een kaart moet geven, toch? Ja. Maar komen die nou nog bijeen vandaag in Zeist? Zijn die scheidsrechters? Want die hebben toch genoeg te bespreken na het weekend. Een kerstbolletje met z'n Wat allen. daar allemaal fout is gegaan. En Ja? wij zeuren er natuurlijk heel veel over. Maar wat ons het meeste stoort is het gedrag van de scheidsrechters. Je straalt niet autoriteit uit door met die kaarten te zwaaien. Maar gewoon eens door met de spelers te praten. Ja. Ook de trainers die krijgen dan een kaart. Dat vind Ja. ik ook zo. En dan zo pedant zo die kaart voor zich houden. Bij een beetje Roelof Luinge vroeger. Die deden het ook. Ze hebben net jouw kaart geseponeerd, hè, dus je kunt nu weer vrij praten. Maar die scheidsrechters iets sympathieker misschien? Of hoe zie jij het? Heel eerlijk gezegd, ik vind dat sommige scheidsrechters wel heel arrogant zijn, moet ik zeggen. Ja. En daar kan ik soms echt heel slecht tegen. Maar je kan niks zeggen in het spel, Nee. want die geven je Moet je ook zomaar niet een doen. rode kaart zo meteen. Ga je van het veld af. Dus Ja. Dat was in onze tijd wel anders. Toen kon je echt tegen lekker, ik kan beter boodschappen doen de volgende keer. Maar dan kreeg je ook van de scheidsrechter te horen. Nee, jij hebt er geen bal vooruit geschoten. Weet je, dan had je dit soort gesprekken. Dat kun je ook niet meer vergelijken. Maar wat jij altijd zegt, dat ze met 7 man, koffers, Italiaanse pakken, daar komen die jongens hoor. Ja, daar Het komt, gaat daar komt niet wat om- aan. Het zijn Nee, popsterren. Maurice, dan heb ik mijn broekje. Zo snel als de scheidsrechter de middelpunt van de show wordt, is er iets mis. Ja. We komen niet voor de scheidsrechter kijken. We komen voor die gasten kijken. Ja. Die scheidsrechter, vroeger zeiden we als je niet opvalt, wie heeft eigenlijk gefloten? Geen idee. Goed gefloten. Ja. Dit is echt inderdaad de pedant of de arrogante tretter naar dat tv'tje. Alle aandacht op die gozer en dan gaan ze terug. Met gewoon een scheidsrechtertje, hè? Of VAR.
Ja, nee, maar je Of vierde man. bent het om Ja. het spelletje te begeleiden. We komen die van jou kijken. Nee. Nee, Nee. krijg je er ook een beetje maagzuur van. Ja, ik zie daar je. Ja. Ik hoop dat ze kijken inderdaad. Ik vind wel dat wij te veel op één lijn zitten de laatste tijd. Ja, ik ben me een beetje zorgen. Ja, ik ook. Misschien moeten we een paar weken reces inlassen. Stop. Ja? Nog een wens voor het nieuwe jaar, Sammy? Nog iets moois? Nee? Ik doe niet aan mensen. Nee? Alleen maar naar jezelf Moet ik die kijken. anekdote nog vertellen van Last Veel Christmas, of gezondheid. niet? Ja. Ja. Wil je nog een anekdote? Ja, kan die nog van Dave Bennett? Ja, snel. Ja, kan nog wel. Dus Dave Bennett, die komt van Norwich. Die heeft de haren, die moet je maar eens goed kijken. Katja Gugu, van die witte geverfde haren. Ja, alsof die Katja Google kent. Wel, Ik heb ook geen idee. kan die googlen. Dus vervolgens Hoi, George. zit ik met een vriend van mij, Luc Schoonbrood, zitten we voor de tv en komt dat videootje langs van Last Christmas van Wham en de sneeuw Ja. enzovoort. En één keer zegt die Bennett, Barry Hughes was toen trainer, die Bennett zegt op zijn Engels, I fucked the blonde. Dat zijn 2 vrouwen, die komen er dominant in voor. En dan zit je daar als jongen van 19, dat is heel indrukwekkend als dat iemand zegt. Hè? Ja, dat snap dat je ik. iemand daar bij Wham, nou dat was het, dat was de anekdote. Nou goed, dat kunnen we helemaal gaan. Wij waren heel erg van onder de indruk. Ja, Ja, ik merk het. Ja. ik denk dat je daar een beetje... Ja, hoe moet vaak werken heb jij aan dat die anekdote. meegemaakt? Dat iemand zegt, daar heb ik seks mee gehad met die vrouw. Nou, die video. Niet zo Nooit, snel, hè? niet zo snel een videoclip, nee. Nee. Inderdaad. Nee, dat is wel waar. Ja. Dave Bennett, begenadigde voetballer. Ja. Zo dik de red hot op zijn knie voordat hij voetbalde. Zo dik. Had zo'n pijn aan zijn knieën, die waren helemaal rot, maar was een hele goede voetballer. Zegt jou niks? Maar nu vertelt hij 732 anekdotes in een jaar. Zijn er 731 leuk en de laatste die landt dan. Ja, dat, Niet helemaal. Oh, dat ja. kan ik de volgende keer wel lekker aan doorstaan maken. 131, leuk. Ja, nou, een hoop. Heb jij nog een kerstgedachte die je wilt delen met de mensen? Of een gedicht of zo? Nee? Niet? Nee, je overvalt me ermee, anders had ik een gedicht kan en klaar gehad, dat weet je, hè? Ja. Oké. Kom, we wensen elkaar wat. Ja? Goede gezondheid, veel sportief succes, veel plezier. Nog een paar assists, veel doelpunten. En vooral gezond blijven allemaal, hè? Ja. Ook thuis, hè? Ja, precies. En jullie 2 veel wijsheid vooral ook, allebei. Ja, nog meer. En analytisch geluk met z'n tweeën in de studio. 12 januari zijn we weer terug met tafelvoetbal. Goed zo. Met Reginald, met Maurice. Niet met Sammy, maar die wensen we heel veel succes bij NEC. Maar eerst lekker op vakantie. Geniet daar ook vooral van. Dankjewel. En Yes. op weg naar Europa met NEC, als het goed is. Zeker. Dit was tafelvoetbal. We zijn na de jaarwisseling terug. Dus op 12 januari dan met een terugblik op meteen een krakertje Roda VVV de dag ervoor. De dag erna de tafelvoetbal. Graag tot dan.